Ja, en we beginnen nou met de listloeker van de Partij van de Arbeid van Noord-Friesland. Want ja, hier wij in het eerste uur het CDA uit Noord-Friesland. En de Partij van de Arbeid had hun list met nieuwe kandidaten voor de gemeenteraadsverkiezingen voor aankomend meer bekend maken. Listloeker is Griete Schaafstaal en ze is hier bij u in de studio. Griete, goedemiddag en welkom. Nou, goedemiddag en bedankt voor de uitnodiging. Ja, nou is het zo, dat listloekerschap van daar is net naar. Door 16 jaren in de politiek. Hoe lang is het reis? Ja, daar hebben we, Kwartlien, kregen we een bericht van de ondersteuner van de griffier. En die hier dat is even van mij berekenen. Maar dit, als de herindeling horen, dat weer een kwarte periode. Ja. Toen voor jou hier, en dan zien we nou weg voor jou hier. Maar ik ben in Oud-Kolomloon vanzelf. Ik een schofte activist van 2006 tot 2012. Ja, je bent een van de veteranen in de politiek van Noord-Friesland. Ja, maar nog wel een jonge geest, hè, deze veteraan. Nog wel een jonge geest. Ja, en hoe lang doet het listlokerschap dan al? Tweede periode nou? Nou, dat wordt dan nou de tweede periode in principe. Periode. Ja. Nou, hij hem een nieuwe ploeg presenteren. En ja, ik heet er Jodel Jadroer mij een collega van het CDA. Is dit bij hem nou echt een natuurlijk verloop? Of hij hem echt zoiets van het is tijd voor een nieuwe generatie? Ja, natuurlijk verloop. Ik ga in Peerline in statistiek nog eens even uitrekenen hoe uw ledenbestand er toen uitzegt. Dat we in de eerste periode. En dan zit er toch 60% eigenlijk wel aardig richting of boven de 80. Dus dan krijgt het natuurlijk verloop. Ja. Maar des te trotser kunnen we zijn dat er hele jonge mensen nou toch weten te vinden. Ja. Dus daar hou ik wel voor op inzet. Dus ik denk dat we een hele prachtige ploeg jonge mensen hebben met enorme kwaliteiten. Ja, nou zijn we krijgen dat door restaurantskoftje bij. Hast in die tijd echt een verwarring zo'n in de gemeentepolitiek? Ja, ik denk dat de gemeentepolitiek wel meer op onderwerpniveau nou gaat zitten en meer gaat zien naar hoe je samen kunnen om iets meer te bereiken. Maar ik blijf er wel bij. Wij als Partij van de Arbeid staan nog wel heel duidelijk achter onze landelijke standpunten. En hoe je die dan vertalen naar je gemeentelijk beleid. Nou, daar kun je nuances in ombrengen. Ja, want wat heeft de rol van de Partij van de Arbeid daar geweest, die ouderen hier in die verwarring dan? Nou, ik denk, dan komen we gelijk, dan denk ik bij een lastig onderwerp, wat door de media eigenlijk wel op een bepaalde manier vreemd is. Maar ik denk, wij staan, en dat hebben we in het vorige programma gezegd, voor iedereen en alles wat kwetsbaar is. En dan had je het dan houden mensen in een kwetsbare positie. En dat je als gemeente daar een keuze in maakt. Want daar staan wij voor. Je mag mensen opvangen. Dan hadden we het nou houden, de opvang van asielzoekers. Maar wij hadden toen wel zijn, kunnen wij op dit staat naar aanleiding van adviesrapporten die we lezen, de mensen zelf die we hier opvangen veiligheid bieden. Alleen mensen net naar een onveilige situatie ta. Ja. En daar wil ik garant versteren, want ik moet zeggen, het is een forse discussie geweest. Wat mij persoonlijk wel een soort dieren had, maar ook in hoe de maatschappij op je gaat reageren. En dat is voor mij nou wel een overweging geweest om te zeggen van wil ik hier nou nog weer vergeren? Wil ik me weer hier stellen en weer risico nemen. Mensen vinden het in wurgvol en vind ik dat gewoon uitsprutsen mag worden. En dat de recente is landelijk directe discussie over bedreigingen en ik vind dat wel. Maar zij is dat daar echt les van horen? Zeker. Er is er echt letterlijk bedreigingen horen onder privé of persoonlijk of via de partij? Nee, dat privé. Dus maar dan gewoon publiekelijk. Okay. Er weer recherche in het publiek, omdat die had het get. Dan werd ik vragen als het onjeft was het wel. Ik had ook zo wist ik aan heer varkend van goeie hoen. Dus prima, kom maar. Ja, maar doe eerst wel. Dan heeft het nou al heel expliciet, dus het is wel onder het vuil zitten gaan. Ja, zeker. En daarom heb ik heel lang twijfelen van wil ik dit weer omgaan. Want ik ben. En dan denk ik, er komt een. Ja, het is net meer het leuke. En dat is juist wel achterom. En dat vind ik een hele bijzondere ontwikkeling binnen onze maatschappij. Waardoor we al nu best. We staan voor ons waarden en normen als riet. Ja. En als je maar achterom zien. Is het zo dat het politieke debat, landelijk is het behoorlijk verhudden. Is dat in de gemeente echt verhudden? En dat dit dan een gevolg van is met name dat soort
kwetsbare items als een AZC, dat daar maar dit soort zaken dan krijgt. De standpunten worden steeds hudder, meer. Het is wel een polarisering. Dat zullen we maatschappelijk, dat zullen we in het debat. En ik denk dat Varkemers daar net een goed voorbeeld in was. Ik denk dat wij als Riet heel fatsoenlijk nog maar elkaar omgaan in het debat. Misschien wel eens wat te voorzichtig. Ja, dat kan misschien wel eens wat scherper. Maar gelukkig in iedere fractie zit wel weer eens in die wat scherper is. Dat mag je ook hebben. Je mag verschillende type mensen in je fractie hebben. Dus ja. Maar wat heeft voor die de overweging geweest om dus die dan nou toch maar weer op nummer 1 zetten te letten? Dat weet ik echt heel goed. Want daar ga ik heel lang over nagedacht. Had ik dat zoeken van. En dat had er meer mee te maken. Dat ik werk in een beroep. Ik werk in de kinder- en jeugdpsychiatrie. Ik ben regiebehandelaar en inhoudelijk manager voor deze mooie club. En ik zie direct het effect in besluitvorming. Wat wij toch als Riet in de jeugd, in de jeugdzorg. Wat de invloed is in mijn dagelijkse praktijk. En dat is schrijnend. Dat is echt schrijnend. En dat rekt mij soms als meers. En dan verweeft de inhoud van je dagelijks werk zich daarmee, omdat ik de dagelijks maar weer confronteerd. Toen dacht ik, ja, ken ik dat zelf dan nou nog dragen? Of verhuts ik dit erop? Ik zoer? Van de andere kant dacht ik, meer met dat is zijn als iets zoals het verhoor maar voor ons in. Dat kist ook, dat is het instrument. Daarom ga ik de switch maken naar de psychiatrie. En toen had ik bij mezelf gedacht, weer een aantal wethouders die me aanspreken van Grieten, maar toch nog beziek een keer die kaart te loeken. Kamerlid doet veel en dan dacht ik, ja, ik luister niet naar mijn mem. Mijn mem leeft niet meer, maar ik jij haar nog altijd. Ja. Denk ik, ik ben het instrument. En dus liet ik daar nog even vergeren en liet we jonge mensen maar zelf voor de kwaliteit coachen en naar een periode te. Ja, dus die drive is groter dan die angst? Ja, absoluut. Dat zal ik altijd zo blijven. Even weer om naar de Partij van de Arbeid. Landelijk zien we dat de partij geerwerking is met GroenLinks. Je zit je nogal innig. Nou, ik vanmorgen vraag bij die collega echt van, het lijkt het wel alsof alle partijprogramma's steeds meer op een liedje gaan. Dat partijen steeds dichter bij elkaar komen en toch zo wat landelijk een versnippering daar weer meer partijen. Maar je bent nog alleen. Ga je hem dan net overweging gewoon zien naar wat er in wat is Friesland zit om eens even te zien. Ja, roep eens wat. Zin om te skuren. Daar zit ik een heel soort vergelijkende dingen in. Je kent er nou wel weer zelf voor. Ja, nou, dat ben ik maar niet eens. Natuurlijk hebben wij echt wel ons oriënteerd op mogelijkheden die er binnen. En mogelijkheden maar wel haalbaar zijn. En dat klopt. Het leidt heel dicht bij elkaar. Dus dan moet je niet zitten. Wat onderscheid je nou als partij? En ik denk dat wij als Partij van de Arbeid heel duidelijk gaan laten zien. Dat wij een keer van alles van vinden. Maar dat wij meer echt een richting slagen naar meer het echte green aspect. Waar het om gaat. En dat kan om lietse dingen van. In fractie Groot Jonge Lammering is er heel erg mee bezig. In Partij van de Dieren denk ik bot mooi is mij. En dan kun je zeggen, ja, dat er nou momenteel in deze maatschappij. Hè? Dat stukje green, voorbeelden, als je het houder hittestress. Maar we gaan emoties in een oerlevend veen en kersthal. Vinden wij net meer van deze tijd. Kom op jongens, zet een mooie biermodel. Dat kan al je oors. En dan kun je denken, ja, is dat? Maar ik zeg vorige week een programma op Nederland 1. Dat ging de dierentuin. En dan weer een hele... Ja, die vrouw die werkt haar hele leven al in de dierentuin. En ik vond prachtig hoe die dat vertaalde. Die soort mensen kunnen meer om ons heen. En geniet dus van wat de natuur bijvoorbeeld gewoon eens te bieden had. Ja. En dan denk ik van ja, we zijn machinaal. We binnen een systeem. Ja. Dat is de natuur en de mens. En als mens alles hier ondermijnen, dat komt waarom. En dus dat mag een wezenlijk onderdeel bij zijn. En ik denk dat echt links-groene daarin, dat bij u zit. Ja. En had ik naar de moties die wij daar op die onderwerpen maar inzien. Een zin had dat net steund. Dus wij vinden elkaar daar dan net in. Nee, maar dan ben je wel een hele grote raakvlak. En vind ik als dat een proces. En ja, politiek is echt toch echt een kwestie van... probeer je zeggenschap te krijgen in een omjouwing, in het politieke debat en in een meerskip. En als daar maar die sterke meisje kist en groter meisje kist. En ja, je zullen nooit op alle partijen, dat wie echt landelijk beschonken met GroenLinks en Partij van de Arbeid, binnen net op alle 100 programmapunten, zeg maar, 100 punten scoort. Dus dat haast altijd.
Wat is dan de overweging om dan toch, ja, je bent dan relatief liets. Hij wordt dan even hoe zin. Maar daarbij on hek je dan hem echt een keer mijn voetsmijtje. Ja, maar dat is wel, dan gist hij macht denken en ik haal even beter. Ja, maar van daarbij heeft wel de mogelijkheid om dingen te regisseren kennen natuurlijk. Ja, maar dan mag je dat oors inrichten. En dan mag je misschien nou in zijn nieuwe fase, als de poppetjes, als die wat verhoord bent in de fracties, misschien dat er meer ruimte voor ontstaat. Ja. Je mag wel realiseren dat er heel veel oude sentimenten binnen. Je wil zelf je fractievoorzitter bij elkaar houden. Dus daar speel je allerlei oude dynamieken die net voor iedereen zichtbaar binnen. Nee. Dan werd ik als fractievoorzitter wel van steeds van nou, maar neem ik een risico. En bovendien, wij gaan naar Green Links. En Zin is geen Green Links. Dat is, wij zijn een landelijke achterbaanpartij. Nou is Zin denk ik wel opbouwd uit mensen uit die hoek waar, maar dat weet ik net precies. Dat zou kunnen, maar wij hebben mensen in onze fractie en op deze lijst. Dat zijn mensen die gaan duur lidmaatschap. Even toch nog verder, we hebben straks verkiezingen. Waar ging je de komende 4 jaar hier aandacht van vragen? Nou, in het sociaal domein. Recent is er een lijst gepresenteerd van bezuinigingsmaatregelen. Er zal nog een lijst komen. Nou, ik denk net dat een rooskleurig gaat uitzien. En dat had volle impact op mensen die meer kwetsbaar zijn of iets nodig hebben. Dus wij zullen ons vooral daarop richten. De groene aspecten, het dierenwelzijn, daar zullen wij ons op richten. En ik denk dat een onderwerp voor deze tijd ik moet worden. Die dossiers nou, toevallig hier is toen een stukje film wat heel vaak herhaald wordt, wat zo'n oud mondje, wat pakjes uitzuttelt. En dan wordt nou de kerstgedachte wordt weer on. En dan wordt iedereen op emotie. Maar dan denk ik, het moet eigenlijk net altijd daar ook in. Nee. Het moet er ook in dat we altijd zorg voor elkaar hebben. Ja. En als ik dan nog hier een voorbeeld maar nemen daarvan. Mijn dochter hier maatschappelijke stage. Die ging kriesstikjes maken in een verzorgingshuis. Dit is absoluut net een famke van de zorg. Maar dit is zo ongegaan. En zij kwam tot de conclusie. Zo, met mijn kinderen werk ik vind het zo zielig. Mensen zitten daar een hele middag alleen nog in het just te wachten. En dan denk ik, dat is de maatschappij. We hebben politiek ingaan. En ik vraag me wel eens af, als iedereen zich realiseert, altijd op jezelf betrekking gaat of je nou wel op een goede partij stemmen. En of je nou wel in dat hele rugse moet gaan zitten. Wij zetten een beetje aan de tijd, Greta, dus ik wil eigenlijk ouder, want we kunnen nog wel een uur praten, denk ik. Ik wil je in ieder geval bedanken voor die taaljachting. Ja. En wees je in ieder geval succes bij de verkiezingen. Ja. En van nou dan eerst maar een goed weekend. Nou, dankjewel, we gaan ervoor.